Ze moest nog 800 meter draven, doet ze niet een chinhouden waard. Jongensma mocht net verder. Een paar minuten ervoor wie een kwart achter elkaar 2 bommen gingen. Wat Jongensma zeer weer vooral paniek. Weer direct paniek. Meesten belden en alle kanten nu erin. En ja, ik wist net waar ik heen moest. Moest mijn bagagetas ophalen, maar mijn droge kleren. En dat weer daar wel vlakbij. Ja, en de politie en de brandweer en zo, die weer daar ik al jaar in die stritten waar wij wien. Dus ik heb wel ambulances rieden, zien met gewonde meesten erin. En ja, het wie ingerichte paniek. Omdat de metro net meer riet, moest ze rennen naar het hotel. Later joet vlucht Jongensma waarom naar Nederland. En dat jouwt nog wel wat spanning. Ja, wel wat. Wel een lief beetje. Er is wel verscherpte controle, jaren we wel. En er zal misschien ook wel wat vertraging wezen. Maar ja, we hopen maar dat dan de veiligheid goed genoeg is.